Er moet nog wel een heel soort van gebeuren. En daarom trainen Veenker en Piek het op die half. Juist wien ze nog in Noorwegen voor de ploegenpresentatie. Nou ziet er alweer een pittige training pland. De opdracht is duidelijk voor de komende maanden. Voor de komende Zomer World Cups moeten we top 12 halen. Dus dat is een pittige opgave. Maar in mijn ogen wel mogelijk. We hebben een goed team, een nieuw team weer, waar we sinds kort mee samenwerken. En elke week gaat het beter. Dus ja, ik heb er wel vertrouwen in. Ze hebben zo'n World Cups waarin de Fjouwermans Bob dus bij de eerste 12 eindigen in het klassement. Voor beide mannen is het een hele opluchting dat ze bij het team zitten. Veenker miste het laatste part van het verliezen seizoen. Het bobsleedboom vond hem net fit genoeg. Ik ben vet blij omdat ik er nou bij zit. Ik had de hele zomer de keihard van vochten en het is lukt. Dat is een prestatie op zich. Piek komt weerom van 4. Hij kreeg in 2014 een depressie. Na het niet halen van de Spelen de vorige keer ben ik in een diep dal terechtgekomen. Daar heb ik me weer weten uit te knokken. Dus in die zin is het voor mij wel weer het is top dat ik weer erbij ben. De blik gaat nou op 2018. Maar een nieuwe sponsor en meer professionele begeleiding willen de bobbers naar Zuid-Korea. Dat kan ik eigenlijk net beschouwen hoe diep dat zit, zeg maar. Ik train het elke dag. Ik train elke dag voor. Ik zit elke dag op het platform staan. Die 4 wringen, ik leef er gewoon voor op dit moment. Voor een paar weken zet het bobsleedseizoen nu aan, maar de eerste World Cup in Lake Placid in het noorden van Amerika.